Ja, dan bro, mijn nieuwe series. Peppa Pig, Peppa Pig. Wat dat pizza Max? Awan, wat zeg je dan? Lekker, lekker. bro. Oh, wat gaat je dan nou? Nou, je bent er ook gestie. Wat is er jongens team? Oh, maar spijt Brit. Hallo nou man. Oh, je maakt het maar sko was Solid. grandpa, bro. Ga goed brood nou. Ah, Uncle Grandpa, maar sko Raak was. nou slim nou. Ze raak nou slim, maar laat die nou van kant doen. Gewoon bless. Oh, waar is het geld? Wat nou niet zeggen, moet nou niet zeggen. Wat nou? Verloren, alsjeblieft. Alsjeblieft. Wow. Ik kon nou net, hij moet me niet toetsen. Ik kon nou net. Awan, zien jullie Ik man. heb jou geld. Zien jullie man. Ik heb jou geld. Nah. Owens. Waar is mijn geld? Wat kan je man? Wat kan je nou, nou? Die geloof ik. Zien er nog. Wat kan je? Ziet hij nou die? Nou die is een voos. Waar is mijn geld? You forcing it. You forcing it, bro. What? Where's the money? Look for the money, guys, man. Where's Look the for the money? money. Come on man, Look for the serious money. bro. I have to go watch our Uncle Grandpa. Nee, Owens man. Nee. Where's the money, man? Oh, come on, man. Yo, Owens. It must be. No, wat is staan is die? Ah? Wat is staan is die Jordan dong. Ja, ik moet oefenen, man. Ah, Michael Jordan. Eet Jordan. Als je nou eet Jordan. Ik moet even gymnastics, man. Gymnastics? Ja, ik moet oefenen. Nee, lekker. Ik heb jou geld, joh. Wonderful. I like to stand, bro. But Owens, money, mijn bro. Ah? Oi, staat mij bro. Oi, staan. Oi, staat mij bro. Hoe kom je Oi, nou is mijn geld. Staat. Oi, wat? Magnificent. Wonderful. Wow! Just like that. Man, bro. Hoeveel was hij? Ga je eens doen? Nah, man. Ga- Nah, man. Oi. Nou, jullie voos. Cut.